What the fuck, zeg je toch net die boel split? Nee, Grisje. Oh, sorry. Dat was pas in de volgende aflevering. De is, oh yeah, dat was een keinice raplied. Ik heb er ook een. Kijk maar. Sorry. Dat was heel belachelijk. Absoluut beslaglijk. Sorry, ik weet het. Ik weet niks meer. Ik ben mijn tekst vergeten. Oei. Tja. Ik zou er maar een nieuwe verzingen. Papa heeft